Eagles gaat vanavond voor het eerst in deze competitie voor eigen publiek spelen. Het heeft twee uitwedstrijden achter de rug. Lucassen gaat er overheen, dat is goed gedaan. Rechtsback Boyd Lucassen. En een goede voorzet, dat moet een goal zijn. Zakaria Edashuri. Enorme kans voor Go Ahead. Na een hele goede aanval. Veel gepraat in het veld. Veel gemopperd. Zowel bij Go Ahead als bij jonge Ajax. Hele rommelige eerste helft vooralsnog. Eerste half uur. Giovanni. Brobbie. Giovanni. Is goed gespeeld. Dit lijkt erop. Alex Mendes. Gaat zelf schieten. Mendes op de rug van Taylor. Voorzet Rensch. Kopkans. Maar onschadelijk gemaakt door Lucassen. Die Giovanni min of meer in de rug springt. Veldmaten. Aan de buitenkant Kuipers. Aardige bal. En hier een kans. Edashuri. Maar een goed blok van Douglas. En nu is jonge Ajax weg met Brobbie. Unuvar is voor de goal. Brian Brobbie. Naji Unuvar. Ja, goed gespeeld. Mendes. En bijna is het raak. Bal is nog aangeraakt. Hoekschop. En Hens, ja, penalty, zegt scheidsrechter Ruperti. Een strafschop voor jong Ajax na de Hensbal van Itzes. Het is niet zo'n beste corner, maar ja, als je zo je arm uitsteekt, dan kan de scheidsrechter niets anders doen dan de bal op 11 meter leggen. Strafschop jong Ajax. 10 minuten voor rust. Kenneth Taylor en raak. Zijn eerste van het seizoen. En jong Ajax op voorsprong in Deventer. Er is een gele kaart uitgedeeld door de scheidsrechter aan Taylor, die voor provocerend juichen. En je zou zeggen, daar is nog niets mis mee. Hier nog eens dat gebaar naar het Go Ahead publiek van Taylor. Daar heeft hij dus geel voor gekregen. Casandirio, geen hands. En deze bal pakt goed uit, want hier gaat Brobbie. Brobbie in zijn eentje. Unuvar komt eraan. Brian Brobbie. Sterk met het lichaam. Maar hoe is het vervolg? Mendes. En Giovanni. En dat was het dan. Voor wat betreft deze aanval van jonge Ajax. Nu wel goed druk zetten van Go Ahead. Itzes. Vrije trap voor Van Hoeven. Overtreding Douglas. Inswinger. Met uiteindelijk een goed schot van Bradley Van Hoeven. Dat was geen makkelijke bal om te trappen. Maar zo komt er meer druk van Go Ahead na iets meer dan 10 minuten in de tweede helft. En komt jong Ajax eigenlijk steeds minder aan voetballen toe. En hoor het publiek hier in Deventer. Rabiaar. Van richting veranderd en scherper. Goed gedaan, Lucassen. Mendes. Brobbie op volle snelheid op weg naar een goal. Brian Brobbie, hij maakt hem via de kluts en dan valt hij voor zijn voeten. En dan staat het 2-0 voor jonge Ajax. Ook hij maakt zijn eerste doelpunt van dit seizoen. Brian Brobbie, vorig seizoen goed voor 7 goals.
En zo is de voorsprong voor zijn ploeg een stuk comfortabeler. Hier gaat Kenneth Taylor. Het ligt open bij Go Ahead. Taylor, Unuvar voor de derde. Naji Unuvar. Robbie staat bij de tweede paal te wachten, maar Unuvar krijgt de ballen niet. Daar had Jong Ajax de genadeklap kunnen uitdelen. Ver ingooi. Goed opgelet door Kassan Birjo. En terwijl de bal helemaal niet in de buurt was, is er iets gebeurd in het duel tussen Itzes en Unuvar. De bal is dus totaal niet in de buurt. En kijk daar, met de noppen op de hak bij Unuvar. Als je daar een directe rode kaart voor krijgt, kun je toch ook niet heel veel zeggen. Hij wordt vervangen door Jamilio Pinas. Ook bij Go Ahead gaat weer gewisseld worden. Daar komt de Fransman Maël Corbos in de ploeg. Frans-Amerikaan. Amerikaanse Fransman. Hier gaat Jong Ajax met een aardig schot en een goede redding van Gorter. Prima poging van Max de Waal. Oh, die valt bijna binnen, de inswinger van Mendes. Brouwers kan de bal kwijt bij Corbos, maar slingert hem voor. En in het strafschopgebied vallen de spelers van Go Ahead Eagles over elkaar heen. Balverlies Regeer. In deze fase van de wedstrijd voetbalt Jong Ajax eigenlijk niet meer. Nu kan het wel een keer in de aanval. En dan ligt er ruimte. Invaller Jamilio Pinas. Met een goede voorzet op Rasmussen. Zo krijgen we straks, denk ik, flink wat extra tijd. Ligt het spel nog alles stil. Mendes, de Waal. Hoezo moeten we wachten dan? En hier de Waal. Dat is bijna de derde voor Jong Ajax. Corbos met de mogelijkheid. Hoekschop gaat genomen worden door invaller Maël Corbos. En een strafschop. Ja, een strafschop voor Go Ahead. Wordt geduwd en getrokken weer, terwijl het toch al lang gefloten is. Irritatie over en weer. De boosdoener. De strafschop wordt gegeven daar voor de overtreding van Mendes bij Beukema. En wordt het nog spannend. Veldmaten. Oh, jongen toch. Kegelt hem over. En niet zo'n beetje ook. Pinas. Balletje achter de stam in langs. En het is alsnog 0-3. En daar waar Go Ahead keihard werkte om terug te komen in de wedstrijd, is het nu gedaan. Corbos. Zoekt ruimte voor een schot, verdient nog een vrije trap naar de overtreding van Max de Waal, die ook nog een gele kaart krijgt. Scheidsrechter kijkt even, ja, Max de Waal kreeg al eerder geel en moet er nu dus met rood vanaf. En Go Ahead, dat vorige week nog kon verrassen met de overwinning in Leeuwarden op bezoek bij Cambuur, verliest voor het eerst in deze competitie.